jouw agenda nou precies vandaag? Met je Gladbach. Wat ga je daar doen? Want we staan nu in Roermond. Ik ga daar werk zoeken. Ik zit momenteel aan het uitkeren. Hoe komt dat? Ja, bezuinigen van de regering. Ik ben zelf pedagoog van opleiding uit. En daar is nog heel weinig werk in te vinden. Wat voor accent hoor ik op jouw stem trouwens? Ik ben geboren in Polen. Jouw Nederlands is wel enorm goed. Dat klopt, ja. Hoe lang ben je al hier dan? 21 jaar. Hoe kom je dan in Nederland terecht? Ja, mijn moeder werd verliefd op mijn Nederlandse stiefvader. Ah. En zo kwam het van het een de ander en kwamen we naar Nederland. En ook die kennismaking die vond in Polen plaats? Ja. En stiefvader was er op vakantie of zo? Ja, zo kun je het wel zeggen, ja. Ja. Hoe oud was jij toen? De eerste keer dat mijn stiefvader naar Polen ging, zeg maar? Ja, toen de eerste keer dat hij jouw moeder ontmoette. 6 jaar, denk ik. Ja, ik kan me niet precies helemaal herinneren, maar volgens mij was ik 6. Kun je je nog iets herinneren van die ontmoeting dan, tussen hem en je moeder? De eerste ontmoeting van hen niet. Maar toen hij later een paar keer nog daarna kwam, ja, was echt een vriendelijke man. Echt, ja, echt een Nederlander, zeg maar. Simpel, maar evengoed ja, met liefde voor mijn moeder. Hoe anders is dat dan bijvoorbeeld als, wat je zegt typisch Nederlands, hoe anders is dat dan bijvoorbeeld vergeleken met Poolse mannen? Dat is een goeie. Ja, hoe zou ik het zeggen? Een Nederlandse man die denkt logisch, ja, die denken logisch na. Die zijn simpel, maar tegelijkertijd weten ze bijvoorbeeld geld aan de kant te leggen om een toekomst op te bouwen met de vrouw waar ze van houden. In Polen is dat niet altijd zo, maar voor de rest weet ik het echt niet allemaal precies. Maar ik ben hier opgegroeid, dus ik weet hoe ik hier mijn dingen kan doen. Ja, want als je je daar een beetje in verdiept, in Poolse mensen die hier komen werken, ja, dan zijn mijn ervaring dat dat juist wel mensen zijn die heel nadrukkelijk nadenken over de toekomst. Die komen hier werken om geld te verdienen, om een toekomst op te bouwen, bijvoorbeeld weer in Polen. Dat klopt, ja. Dat is inderdaad zo. Ken je veel Poolse seizoensarbeiders? Ja, ja. Vooral, ja, ik kom zelf uit Weert. Ja. En heb je een dichtstbijzijnde dorp, Stramprooi. Ja. Ja, daar werken heel veel vrouwen in de champignonkwekerijen en zo. Dus, en hoe kom je met die mensen in contact dan? Bijvoorbeeld op stap of gewoon zo door het dagelijks leven, zeg maar, in de winkel, de Lidl of de Aldi of de Albertijn. Noem ze allemaal maar op even en dan maak je ook geen reclame maken. Maar, want zoeken Poolse mensen, of jij bent dan nog heel lang weg, maar zoeken die elkaar dan toch op om een beetje contact te houden met ja, de dat thuisland? sowieso, ja, dat sowieso, ja. Waar doen ze dat dan? Zijn dat speciale plekken? Ze komen bij elkaar over de vloer, zeg maar, zoals het in Nederland is eigenlijk. Dat is gewoon heel simpel. Je belt en ja, we gaan even grillen. Zoals nou, deze week is heel mooi weer. Ja. Dan komen we gaan even barbecuen en dan komen ze allemaal bij elkaar en dan gaan ze, oh, die koopt vlees, die koopt wat drinken en groenten en zo en dan oké. Hoe gaat dat, een Poolse barbecue? Heel gezellig. Ja? Echt een feest. En wij zijn dan vooral van de hamburgers en de worstjes en zo, en de satéetjes. En wat gooi je Polen? Poolse worst. Poolse worst? Ja. Smaakt die heel anders dan Nederlands? Ik vind persoonlijk van wel. Ja? Ja. Lekkerder? Ik vind het wel, ja. Sorry dat ik eerlijk moet zijn. Maar... Nee, graag. Want misschien steken we er nog wat voor op voor de eerstvolgende barbecue die wij houden. Ja. Waar haal je die dan? Bij de Poolse supermarkt? Ja, tegenwoordig heb je Poolse winkels in omstreken. Dus, hebben we ook al eens een keer gehad in Ongerweg. Ja. Dus daar zouden we die moeten halen? Ja. Op bestelling, of je hebt ze al in de vriezer dan liggen, dus, of vers in de koeling. En jij spreekt enorm goed Nederlands. Hè? Kun jij nog iets betekenen voor Polen die hier in Nederland komen werken? Zoals bijvoorbeeld Poolse vrouwen die in champignonkwekerijen in Stramprooi regelmatig vragen ze mij om bepaalde documenten te vertalen. Dat doe ik dan gewoon voor niets eigenlijk, want ik weet dat ze de Nederlandse taal niet altijd machtig zijn of gebrekkig. Dus ik help ze gewoon daarmee. En dat doe je graag? Ja. Waarom niet? Het zijn mijn landgenoten. Ja, ik ben hier opgegroeid, maar ik vind zoiets van, ik ben geboren in Polen, maar ik hoor bepaalde mensen die moeite hebben om Nederlandse taal te leren. Bijvoorbeeld mensen van 50, ja, die gaan niet 1, 2, 3 Nederlands leren. Of die kunnen dat nog niet 1, 2, 3 leren.
dan help ik ze gewoon met de papieren. Zo ben je ook opgevoed door je moeder? Door mijn moeder en mijn stiefvader, ja. Ja, je noemt hem er heel nadrukkelijk bij, hè? Ja, ik ben ook trots op hem. Dus, Wonen zij nu allebei in Nederland? ja. In Nederweert. In Nederweert? Ja. Je moeder ook? Ja. En mijn jongere broertje, die is hier geboren. En hoe oud is die? 20. Hoe heet die? Igor. Igor. Ja. En hoe heet jij? Psamek. Samek? Ja, Psamek. Op zijn post zeg je Psamek, maar als jullie het makkelijker willen uitspreken, je Psamek. Oké. Dus, Die naam die hoor je niet vaak. nee. Heeft dat nog een bepaalde betekenis? Of niet? Niet dat ik weet. Oké. Hey, even dan nog terug naar jouw biologische vader. Mhm. Heb je die wel gekend? Ja. Heb je daar nog contact mee? Nee. Wil ik ook niet. Want hij heeft jouw moeder niet goed behandeld, bijvoorbeeld. Ik zou het zo kort zeggen, hij heeft een andere vrouw leren kennen toen ik jong was. Dus, en daarna zijn ze uit elkaar gegaan. Oké, dus terwijl hij nog met jouw moeder samen was, Ja. heeft hij al iets met een andere vrouw gekregen. Ja. Dat klopt. En dat neem je hem nog steeds kwalijk? Nee, zoals wij dat zeggen, het boeit me niet meer. Maar heb je dan niet want dat is iets wat tussen jouw biologische vader en jouw moeder is gebeurd. Is dat een reden voor jou om te zeggen van ik wil die man niet meer kennen? Ik wil hem wel, als ik hem bijvoorbeeld tegenkom in Polen, ik zal met hem praten, maar ik heb zoiets van, hij is mijn vader eigenlijk. Ja, hij heeft mij gemaakt, maar ik heb er verder niks mee. Hij heeft ook Mijn stiefvader heeft me vanaf het begin hier opgevoed, dus met mijn moeder. Dus wat heeft het voor zin om mijn biologische vader nog te kennen? Heeft hij ook nooit contact met jou gezocht? Jawel, maar om andere dingen, niet om te vragen hoe gaat het met je of zo. Waarom dan wel? Kun je werk voor me regelen? Ja, dat is niet echt heel persoonlijk. Nee, hè? dat is niet echt zoals je van een vader eigenlijk verwacht. Dus, Nu kan ik me daar wel iets bij voorstellen, ja. Want volgens mij ben jij echt iemand die... Jij bent wel echt een familiepersoon, hè? ja. Ik hou ook bijvoorbeeld van stiltes. Ik hou van op stap gaan. Maar niet iedere week zoals bepaalde jongeren of van mijn leeftijd. Dus ik ga een keer echt fatsoenlijk op stap en dan heel lang tijd niks. Ik loop bijvoorbeeld graag naar nationale parken, wandelen, paintballen. Oh! Dus dit ga ik morgen doen, toevallig. Oh, dus je geniet wel van het leven? Ja. Mag ik zeggen dat ik jou niet alleen een heel prettig iemand vind om mee te praten, maar dat ik ook vind dat je komt heel positief over, want jij hebt geen werk. Nee. Maar daar... Maar dat is altijd, dat zeggen ze ook van, je moet altijd een glimlach op je gezicht hebben om te genieten eigenlijk. Je kunt niet de hele tijd met je hoofd omlaag lopen en de hele tijd godverdomme of zo tegen jezelf zielig vinden eigenlijk. Dat is niet de bedoeling. Als je vloekt, doe je dat dan in het Nederlands of in het Pools? Ja, als ik mijn hoofd stoot in het Pools, maar als ik iets anders stoot in het Nederlands, zou ik zo zeggen. Wat is godverdomme in het Pools? Dat ga ik niet zeggen. Oké. Dat zou jullie programma ook niet goed doen, denk ik. Even zonder namen te noemen, want we willen geen reclame maken, mag ook niet, want dan krijgen we een klap in de nek van mensen die erover gaan. Waar ga je solliciteren in Mönchengladbach? In een logistiek centrum. Is dat een beetje ook waar jouw kwaliteiten liggen? Ja, dat is iets nieuws. Ik heb het nog nooit gedaan, dus het is voor mij allemaal nieuw en ik ga graag uitdagingen aan. Dus, en ik spreek Pools, ik spreek Nederlands, ik spreek Engels en een beetje Duits, dus wat leidt mij om daar het niet te proberen? Dan vraag ik me af, hè, Psamek. Ja. Iemand met jouw persoonlijkheid, vrolijk, je beheerst de Nederlandse taal goed. Waarom kom jij niet aan de slag hier in Nederland? Misschien ook een beetje door mijn eigen manier van denken soms. Oh, nu komen de negatieve kanten. Ik wil niet op dit moment. Toen ik jonger was, dacht ik veel te simpel over bepaalde dingen. Ja. Maar mijn moeder zegt altijd, hoe ouder je wordt, hoe beter je sommige dingen gaat begrijpen. En ik ben nu op dat punt. Dus ik ben nu eigenlijk een beetje een soort van reactiveren voor
ja, hoe zeg ik dat? Om mij, Je bent je wilde haren kwijt. ja, Maar het solliciteren in Nederland heeft tot nu toe nog niks opgebracht. jawel, maar het zijn tijdelijke banen. En Ja, ja. ik wil echt iets, ik ben 29, ik wil echt iets voor een toekomst. Ik wil ook later een vrouw en kinderen en een huisje, boompje, beestje. In Nederland. Ja, in Nederland, ja. Niet meer terug naar Polen? Misschien als ik met pensioen ben. Oh, dat is nog heel ver, hè? Ja. En waarom dan misschien weer wel? Omdat ik denk dat dan tegen die tijd in Polen, ik zeg niet dat het in Polen slecht is, maar dan tegen die tijd misschien alles beter geregeld allemaal is. Ook qua politieke Ja, dingen. ja. Dus, ja. Samek, leg eens even aan mij uit, ja. tot slot, heel kort, waarom wij Nederlanders vaak zo'n verkeerd beeld hebben van Polen. Vooroordelen. Ja, de vooroordelen, weet Ja. je wel, ze drinken te veel Ja. en ze gaan met elkaar op de vuist en zo. En hoe komt dat? Ja, ik zal het uitleggen. Je hebt verschillende soorten mensen. Ieder mens is anders. En je kunt niet alle mensen over één kam Scheren. ja, of hoe je dat ook zegt. Maar iedereen is gewoon persoonlijk anders. Ik ben bijvoorbeeld anders, mijn kennis is anders, mijn moeder is anders, mijn vader is anders. Je kunt ze niet allemaal over één ding strijken, omdat het is fout als je dat gaat doen. Dat heb je in Nederland ook met de Turkse en Marokkaanse mensen. Ja, Ik of heb- met Nederlanders. Ik heb veel Turkse en Marokkaanse mensen, die zijn hartstikke in orde. Dus Ik weet zeker dat het gesprek met jou, wat we gaan uitzenden in Ongerweek, als jij het goed vindt, oké. dat in elk geval weer een positief tegensignaal is. Hartelijk Heel veel dank. succes in München-Gladbach met Dankjewel. solliciteren. Dank je. Tot de volgende keer. Hoi. Misschien. Hoi hoi.